Hey, dit teamwork, hè? Kijk dan. Echt goeie dit. Ja, jongens, ik moet dus nu officieel mijn locatie uit gaan zetten. Ja, dit is mijn locatie. Wanneer je hoofdpijn krijgt van de boeia's, moet je even zo gaan zitten. Goedemorgen, jongens en meiden. Welkom weer terug hier bij een nieuwe vlog. Het is vandaag weer een nieuwe dag. En zoals je aan de titel kan zien, gaat vandaag een hele leuke, speciale dag worden. Zo, ik doe eerst even een stapje naar buiten. Volgens mij heb ik een bloedlip. Ai, dat is een iets minder goed begin van de dag. Dat komt nog steeds door mijn medicijnen dat ik soms ineens een bloedlip heb in de ochtend. Kijk eens even. Marcel is daar heerlijk het gras aan het maaien. Wat is die lekker bezig? Ja, jongens en meiden, zoals jullie aan de titel al gezien hebben, is het dus vandaag een speciale dag. Want we gaan vandaag naar het buitenland. Ik denk dat best wel veel van jullie dit misschien al aan hadden zien komen dat ik inderdaad eerder naar het buitenland ga vliegen om Jade dus te verrassen en Noora ook. Ik vlieg dus niet alleen, ik ga dus vandaag vliegen samen met Rick en Alex. Het is een heel complot wat we eigenlijk een beetje bedacht hebben, wat ik jullie allemaal straks ga uitleggen, want het gaat dus weer een hele speciale leuke dag worden en het wordt ook weer denk ik een soort van zoektocht naar Jade en Noora. Dus het gaat weer echt een speciale vlog worden vandaag. Ik heb nog steeds een bloedlip, wat raar. Ik ga het straks even afdoen. Maar ik hoop dat jullie allemaal weer hartstikke veel zin hebben in deze nieuwe vlog. Ik namelijk wel. Ik kon dus ook echt net mijn bed uit. Dus ik ga me even een beetje klaarmaken. Even wat dingen doen. En het is op dit moment, even kijken, 10:30 ochtends. En ik moet sowieso vandaag eerst mijn paspoort gaan ophalen. Want die heb ik natuurlijk van de week aangevraagd. En als het goed is, ligt hij vandaag dus klaar op het gemeentehuis. Dus dat is ook wel even belangrijk dat ik die krijg. Anders kan ik helemaal niet naar het buitenland. Ik ben op dit moment alleen thuis. Ik kon trouwens ook gisteren weer helemaal niks vertellen in de vlog. En eergisteren ook niet dat wij dit plan hadden. Want ik weet natuurlijk dat Jade en Noora de vlogs kijken soms op vakantie. Om gewoon even wat dingen te checken. Dus ik kon helemaal niks erover kwijt. Moet mijn koffer nog inpakken, moet alles nog doen. Hey, schatje, ik moet jou weer gaan missen. Hè? Ja. Oh, lievertje. Natuurlijk gaat mijn zus voor de dieren zorgen deze hele week. Dus die komt hier als het goed is gewoon in huis zitten. Dus ik ga ook afscheid moeten nemen van deze beest hier. Ik heb ze net even weer wat water gegeven. Dus voor mij gaat het ook wel even een contrast worden, denk ik. Voor als ik straks thuis kom en ik zie ineens hoe groot ze geworden zijn. Dat gaat denk ik ook echt, echt wel een beetje raar worden voor mij. Oh, wat is er? Ik word er vast even schoongemaakt. Hij is er vast even afscheid van me aan het nemen. Even mijn haar likken. Lekker. Ja, lekker. Ik heb me, zoals je ziet, even helemaal aangekleed. Ik heb hier één paspoort en een ander paspoort. Dit is mijn oude. Daar hebben ze dus allemaal gaten nu in gemaakt. Jammer, maar ik kan hem dus wel bewaren met alle stickers en alle dingen die ik erin gekregen heb. Alle plakkers. Kijk, dit, al die stempels. Echt zonde om dat weg te gooien, want ik natuurlijk best wel veel gereisd heb ook de laatste jaren. Met de vlog en alles wat jullie allemaal gezien hebben. En nu heb ik hier dus mijn nieuwe paspoort. Die zit wel echt, als je het verschil ziet, zeg maar niet versleten en wel versleten. Het enige wat veranderd is, is dat ik een inwoner ben van de Krimpenerwaard. En niet meer van Rotterdam. En ik ben nog steeds gelukkig 1,91 meter. Sowieso fijn dat dit allemaal zo snel geregeld kon worden. Nu kan ik tenminste op reis vanmiddag. Dat is al, daar ging het om, dat is het belangrijkste natuurlijk, want anders had ik niet weggekund. En dit is iets wat ik, oh dat piepertje is zo irritant. Dit is iets wat ik bijna nooit doe, want kijk eens, de Porsche gaat de garage in jongens. Als het past. Oh jee, dit is wel echt heel smal. Oh, ik ben zo blij als dit ding eindelijk lekker verbreed wordt. Gelukkig kan ik mijn spiegels bij deze auto wel inklappen. Hoppakee. Ja joh, gaat prima. Piepjes uit, piepjes uit. Oh, wat een irritant geluid. Oké, en nu hoop ik dat hij ook nog dicht past. Kijk eens aan, perfect. Past helemaal. Gelukkig. Ik denk dat het de tweede keer is dat ik deze auto hier binnen heb staan sinds ik hier woon. Omdat de Ferrari is er toch niet. Ik ga op vakantie, dus ik kan net zo goed gewoon deze even lekker binnen zitten. Of zetten. Dan staat hier ook mooi zo. Tijd om even een ontbijtje te nemen. Geelworst met kaas. Heerlijk op een broodje. En in een half uur moeten we eigenlijk al vertrekken. En in dat half uur moet ik nog douchen. Me omkleden en heel mijn koffer inpakken. Dus ik mag aardig even gaan opschieten. Want anders gaan we het niet halen. Gelukkig heb ik geen Jade die zeg maar een dag doet over de koffer inpakken. Ik pak mijn koffer echt binnen 10 minuten in, denk ik. Dus we gaan even de vaart erin zetten en chappen. Nou, kijk eens aan. Helemaal op tijd. Hij staat klaar. Hi. Zo, ik zit me dood. Wat? Zo, ik wil net mijn vlog aanzetten. Daar is mijn taxi! Ja. Ik had alleen jou verwacht. Ben je ook mee? Ja. Zo jongens, ik zie deze in een random vrouw op de hoek komen. Hé bro. Ik zie jouw sister.
Ah. Nou jongens, mijn koffer staat klaar. Deze gaat dus mee. Mijn cameratas staat binnen. Ik ben ready to go. Waar is je auto? Die staat in de garage. Want Ferrari is er niet. Oh, ja. Mooi hè? Ja. Zoals ik al zei dus, ik moet nu ook afscheid gaan nemen van mijn poezenbeesten. Van deze dikke hier zo, de snippensnat. Dus schatje, hier zo de eendjes. Ik ben echt, echt benieuwd hoe ik ze ga aantreffen als ik over een aantal dagen terugkom. Of tenminste over een week. Het wordt me wat jongens. Waar is mijn andere poes? Hier. Is mijn andere poes hier? Hey poes! Doe je andere poes? I love you. Oké. Okay. Hij rent voor me weg. Nice. Leuke kat heb ik, hè? Nou, echt, hè? Kijk dan, deze komt nog. Oké, jongens. Ik moet dus nu officieel mijn locatie uit gaan zetten. Ja, dit is mijn locatie. Ik hoop niet dat ze gaat checken of dat ze iets door heeft. Dat ze denkt van, wat gebeurt er, zeg maar. Ze heeft ook de beveiligingscamera's trouwens. Dus ik hoop niet ook dat ze, hallo, dat ze daarop kijkt. Oké, ik ga nu alles uitzetten. In de hoop dat ze niks door heeft. Oh jee, spannend! Spannend! Oké, jongens, de reis naar Italië is begonnen. Het wordt dus eigenlijk, zo zaten wij dus ook precies toen we jullie gingen verrassen. Echt? Ja. Alles stiekem doen, alles locatie uitzetten, weet ik voor wat. Oh, dat heb je al gedaan. Ja, ja. Even, oh, mijn sleutels. Deze laat ik even hier bij jou. Sorry. Ja. We gaan dus nu Rick ophalen eerst. En Alex, die is dus al op Schiphol. Daar ga ik dus ook nog even het hele verhaal uitleggen. Maar het wordt super leuk. We gaan het huis dus hier zo mooi achterlaten. En jij gaat er over een paar dagen in, hè? Ja. Eerst nog even Vincent. Ja. Maar jongens, we gaan nu op naar Schiphol. Oh, ik hoop zo dat het gaat lukken. Ik ben echt bang. Jaren heeft zo snel dingen door dat het gewoon soms niet eens meer leuk is eigenlijk. Dus ik hoop echt dat ze er niet achter gaan komen. Maar ja, we gaan. Let's go. Wow, check eens even wie er achterin zit. Hey, Rickert. Heb je nog een beetje zin in? Ik wel, ja. Ik heb dus net mijn locatie uitgezet voor Jade. Plan, ik denk zo erg, ik heb zo erg het voorgevoel dat ze achter gaat komen. Maar kan niet wat later uitzetten dan? Ja, nee, want dan ziet ze nu dat we onderweg zijn naar Schiphol. Ja. En dan staat er bij mij laat. Vlak checkt ze nu. Ja, ik heb geen idee, bro. Ja. Ik check die locatie nooit. Ik zit nog nooit te kijken op dat ding, dus misschien ja, dan ook niet. Maar ja. Het ergste gaat zijn als je straks geen berichtje meer ontvangt. Ja, dat ook. Ja, en jij ook. En ja. Oh, jongens. Oh, oh, oh. Nou, Rick is erbij in ieder geval. Nu dus nog Alex, maar zoals ik al zei, die zien we dus op Schiphol. Waarom heb ik zo'n slecht voorgevoel? Bij jullie had ik dit niet. Nee? Nee, maar nu wel ofzo. Ik weet het niet. Ja, maar Jade die heeft natuurlijk, wat je zegt, jouw locatie. Ja, en ze had ook al tegen Noora gezegd van, ja, ik denk dat Jill eerder gaat komen. Ik denk dat Jill eerder gaat komen. Ja. Snap je? Dus, nou ja. Jongens, Jade heeft mij vanmiddag dus ook al geappt van, wat ga je doen vandaag? Dus ik zeg gewoon thuis, Vin komt zo. Ik denk reageer op onze eerste ontmoeting. Dus ze heeft nog helemaal niks door. Ze zit gewoon maar lekker te appen, een beetje niksen. En als het goed is, gaat ze gewoon straks lekker naar het strand. Dus dat moeten we zo houden. Ik moet even een smoesje verzinnen natuurlijk met wat ga ik doen vandaag. Ai, dit ziet er niet heel lekker uit. Hoe krijg je dit voor elkaar? Hij staat ook echt met zijn neus naar de andere kant. Slimmy. Oh ja, hij wordt natuurlijk opgetakeld. Lekker bezig. Nog een leuk dingetje. Jongens, we zijn bijna op Schiphol. We hebben dus nog geen hotel. Hé, au. Hey! Dus ik zit nu even naar hotels te kijken die we even kunnen boeken daar. Want dat moet dus ook nog gebeuren. Nou, we houden hem er een beetje in. Altijd als we op Schiphol aankomen, film ik de Schipholtoren. Oh, wat heerlijk. Oh, zo. Moeders. Ja, dat is die bocht. Jij kan echt niet rijden. Nee, nee, nee. Welke trek houdt? Geen idee. Drop ons maar ergens, we vinden hem wel. Ja. Nu moeten we alleen nog Alex hier vinden. Ik doe nu 1. Ja, is goed. Ja? Doei moeders. Doei lieverd. Bye bye. Oh. Oh. Hey, doei. Heel veel plezier. Doei dikke zus. Doei. Dikke zus. Veel plezier. Doei. Zo, koffers hebben we. Bye bye. Doei. Yo, yo. Zo, achter Rick aan. Let's go. Let's go bro. Kijk eens wie er is. Ja hoor, heel hard strijden. Zo, wat was dit, Fik? Zo jongens, de club is compleet. Zeker. Mooi. Ready to go? Of course. Ja, ready to go. We hebben dus echt een fucking lijp hotel geboekt net in de auto. Ja? Ja. Echt lijp. Ik ga je zo laten zien. Nee, ik moet mij niet laten zien. Ik kom gewoon als verrassing. Ja? Oké. Nou jongens, koffers inchecken en we kunnen gaan. Let's go. Ai, jongens, paspoortjes. We zijn ready. Koffers ingeleverd. Let's go. Kijk eens, de vliegtuigen. Of tenminste, staat daar alleen in de verte één vliegtuig. Ja, die gaan naar Indonesië. Daar gaan we niet heen, jongens. Van Indonesië. Nou, we moeten dus nu op naar het vliegtuig. Dan gaan we daar erin. 2,5 uur vliegen, dus we komen wel een beetje laat aan volgens mij, maar volgens mij komen we in het donker aan. We gaan het zien. Ik ben best wel zenuwachtig. Ben je zenuwachtig? Alex dat ze het door gaan hebben. Oh, ik denk van niet. Denk jij dat ze het niet door gaan hebben? Ik denk van niet.
Poos. We zijn echt super chill gebleven, gewoon. Dus alleen als je straks berichten gaat sturen en die komen niet aan bij ons alle drie, dan weet je genoeg, denk ik. Ah, ja. Dat is wel goed. Ja, dat kunt straks al ons internet weg, inderdaad. Oh, ja. EasyJet, let's go, jongens. Rick en ik hebben een ander mondkapje op. Want de zwarte mocht niet op. Ga ik er wel doen, denk ik. Ja, toch wel? Moeten we niet hier naar boven? Denk het wel. 6 en 9. Ja, let's go. En daar komt de ander. Zo, Alex, leg dit even uit. Nou kijk, hier als Rick terwijl poeja's laat, moet iedereen even het mondmasker op. En wanneer je hoofdpijn krijgt van de poeja's, moet je even zo gaan zitten. En dan moet je je handen zo houden. Ja. In plaats van zo, want anders, ja, anders ga je gewoon op bed. Oh ja. Nou jongens, we gaan maar lekker de lift in. Hey boys, proost. Aan de rechterkant lijkt het net alsof de Vesuvius is uitgebarsten. Wij zijn in Italië! Hey. Yes jongens, we zijn net 5 minuten hier aangekomen. We zijn echt midden in de hitte. Je hoort gelijk auto's toeteren, het is gelijk chaos, drukte, nice. Alles erop en eraan. Warm valt wel mee, man. Warm pik. Nee, het bloedje heet. Ik ben jaloers dat jij een korte broek aan hebt, inderdaad. Ja, wij staan hier als... Ik ook even switchen. Toen we instapten, jullie gaan sowieso spijt krijgen. Ik heb echt mijn airplane seat, dat is echt zo nat als wat. Lekker, jongen. Nou, we zijn dus even aan het wachten op een taxi, maar eigenlijk willen we nog even wat drinken snel of wat eten halen, want dat is... Of halen. Hey. Ja, we kunnen weten wat eten. Dat is echt wel even nodig, inderdaad. Ja, nee, jij gaat stoppen met roken deze vakantie. Geef het goede voorbeeld. Oh, maar ik ben gestopt, maar op vakantie mag dat. Dat moet dat. Nee. Dan moet je in die motion komen. Oh ja, toch ja. Nou, het is dus even wachten op de taxi, als ik al zei, en Rick is die even aan het fixen. Mooi. Hij belt als hij er is. Mooi. Nee. Kijk, ja, er sturen me allemaal mooie filmpjes. Hier zit ze op dit moment. Precies dezelfde tijd, het is al donker aan het worden. Ze heeft helemaal niks door volgens mij. Helemaal niks door. Ik heb de taxi geïnstrueerd dat hij niet moet gaan appen. Ja, dadelijk. Want we hebben dus dezelfde taxichauffeur als de meiden. Alleen ik hoop dus niet dat, dat hij iets gaat zeggen tegen hem. Van, klopt het dat dit je vrienden zijn? Dus dat hebben we even doorgegeven. Alex gaat gewoon midden op straat. Even switchen, boys. Het is warm hier, bro. Alex kan niet tegen de hitte. Ja, ik kan er niet tegen. Lekker pik. Hey Alex, heb je goed gekeken hier? Nee. We zoeken even wat dingetjes, even wat drinken. Kijk hem staan. Ik moet Garros, broer. Oh, ik dacht je moet gewoon wat drinken halen. Maar... Ik moet wat drinken. Ik ben dus hier een heel fake gesprek aan het ophouden over dat de staart van mijn kat in de fik vloog. Ja, puur om de af te leiden, pik. Ja, dat is wel goed. Ja, ze stuurt me ook net van, ze stuurt me net beelden voor de vlog te bewerken. Ik zei, is cool, komt eraan vanavond. Echt? Ja, ik heb geen idee hoe dat... Dat gaat hem niet worden dan, denk ik. Nee, denk het ook niet. Ik zit de hele tijd te zeggen, ze staat vloog ineens in de fik, is dat te ruiken aan de plant. Oh shit, bro. Ik hoop zo erg dat ze er niet achter komt. Ik hoop het niet. Ik denk van niet. Ik denk niet dat ze. Nee. Ik hoop van niet. Dat zou wel echt jammer zijn. Ja. Daar is die. Hou eens op met je rook. Ja, heb Gerdus maar geen aansteken. Oh, heb je geen aansteken mee? Nee, tuurlijk niet. Italië, jongens. Het land van Ferrari, Lamborghini, pizza's, pasta's. Alles erop en eraan. Wat gaan we eten? Gaan we pizza's eten deze vakantie? Pasta's ook. Sowieso. Oh. Ik ben echt lang niet in Italië geweest volgens mij. De laatste keer was met mijn vader ergens in Rome. Vroeger ging ik met mijn ouders altijd naar Italië toe. Ik denk dat ik hier echt, misschien wel 10 jaar van mijn jeugd geweest ben. Alleen de laatste keer altijd Spanje vaak. Je hebt de dop er niet op gedraaid. Oh, sorry. Oh jongens, ik heb zoveel zin hierin. Ik ga 's morgens pasta eten, 's middags pasta eten, 's avonds pasta eten. Ah, dan word je weer, dikke Rick. Zo, kijk eens even. Wat een geluid, hè. Dit is trouwens volgens mij sowieso de eerste keer dat Alex in Italië is. Ja. Bro. De allereerste keer van je leven. Ja, dat is wel mooi. Lekker, dit is ook, trouwens om even te verduidelijken, volgens mij pas de 5e keer dat Alex vliegt in zijn leven. Ja, true. Bro. Ik vlieg niet zo vaak. Maar ik vlieg elke keer met u. Ja. Ja, dat is elke keer. Heb je nog nooit zonder mij gevlogen? Nee, hè? Nee. Altijd met jou. Yes. Dit is onze taxi. Kijk eens, recht voor Napels. Napoli is het trouwens, natuurlijk in het Italiaans. Hallo. Hallo. Oh, yes. Thank you. Beter kan ik voorin zitten? Ja, joh. Ja? Mondkapje op. Gordel aan, je weet het maar nooit met de Italianen. Het is dus 2 uur rijden naar het hotel waar we dus straks in verblijven. Het is wel dus wel helemaal donker. Zoals je ziet, in Italië is het altijd al eerder donker dan in Nederland. Maar
Ja, ik ben echt heel erg benieuwd. Ik ga jullie straks ook nog de hele situatie uitleggen die we dus aan Noora en Jade verteld hebben. Want er zit nog een heel ding aan, zeg maar. Maar het is dus eerst even lekker 2 uur chillen in de taxi. Ali zit lekker hier. Ja, echt zin in, man. Klopt, hè? Bijna net zo lang als de vlucht eigenlijk. Ja, dit, hè? Het slaat echt nergens op. Nee, ik hoop niet dat het snel voorbij is, maar als de taxi nou een lekkere asjefar gooit of zo, dat zou perfect zijn, snap je? Je kan niet een asjefar luisteren in een Italiaanse taxi aan. Hoezo niet? Nee, dat kan niet. Maar wow, kijk, Eros hij heeft TFT met die guy uit Barcelona. Dat kan. Nou, ik ken die Morad. Ik weet niet of die Morad kent. Ik luister liever Eros Ramazzotti in de taxi. Of zoals Rick het zegt, Limoncello. Eros Limoncelli. Hij zei, hier zit Eros Limoncelli. Nee. Alex belooft net op Jade. Of aan Jade belooft hij. Oh, wat toeter hier jongen in dit land. Hij belooft net dat hij de video gaat editen weer. Ja, voor morgen voor 1 uur. Ze gaat teleurgesteld zijn in jou, pik. Ja, komt wel. Ja, dat wel. Ja. Ach ja. Okay, wat moet ik anders doen, zeg maar? Terug gaan naar huis? Ik denk van niet. Kut jongens, ik krijg net een berichtje van Jade waar ze mijn locatie op kan zien, dat ze mijn locatie niet kan zien. Hoor. Ze kreeg een melding dat mijn telefoon leeg was. Is die... Bro, ik kan echt niet meer reageren nu op haar. Nee, ja, wat moet je nu doen? Kut. Zeg gewoon... Wat moet ik zeggen? Ja, niet reageren, hè. Ze zeggen, jij loopt de kut, hè. Jouw Live 63 doet het niet meer. Ik kreeg net melding van je batterij, maar ik kan weer niks zien. Ik heb trouwens ook weer stories gepost, jongens, vanmiddag. Hier zo, dit. Dit was allemaal niet toen ik thuis was. Dit heb ik allemaal van tevoren weer opgenomen. Alles zit hier wat op mijn Insta-story staat. We zitten al bijna dus anderhalf uur in de taxi. We zijn over ongeveer een kwartier bij... Sorry, zoveel bochten hier. Die hobbelweggetjes en die kronkelweggetjes is niet normaal. Het is alleen pikdonker, dus je kan niet zien. Je gaan jullie de aankomende vlog zien. Ik denk dus dat Jade nu echt heel erg aan het denken is dat wij er straks gewoon komen. Alleen des te later het wordt, het is nu bijna 11 uur volgens mij, des te minder zij gaat denken dat wij nog komen natuurlijk. Dus we gaan eerst naar het hotel dus, daar inchecken, kamer bekijken en vanaf daar zien we dit wel. Wij zijn aangekomen jongens, helemaal donker. Kijk eens even alle verlichting daar op de berg. We moeten met de lift, komt ie al? Blijkbaar hier dus naar de incheckbalie. Oké. Okay. Maar hoe dan? Geen idee, ben benieuwd. We werden hier letterlijk naartoe geleid van ja, je moet hier de lift in. Oké. Okay. Nou, ik ben heel erg benieuwd. Zo, het is warm hier jongens. Het is niet normaal. Receptie. Waar zie je dat staan? Breakfast room. Geen idee. Ik zit 5, dat half 4 denk ik. Oh, 4. Ik ben echt benieuwd naar de kamer. Alex stond daar. Alex blijft even daar, want we hebben dus eigenlijk een kamer voor 2 personen. Dus we moeten even kijken hoe we dat gaan doen. Holy moly jongens. Hoi joh, we hebben net ingecheckt. Het is pikdonker nogmaals. Het ziet er echt heel ziek uit. Ja, ik ben dus nog niet geweest. Jongens, welkom in onze kamer in Positano. Daar zijn we dus nu. Kijk hoe dicht bij het water zit. Dat is niet normaal. Pik. Holy shit, wauw. Hier beneden is gelijk het water. Ja, je ziet dus nog echt weinig, maar het is... Jongens, morgen als we hier wakker worden, gaat dit prachtig worden, denk ik. Kijk eens even, ik ga het hier filmen. We hebben dus een jacuzzi hier zo. Hoe dik is dit? Een jacuzzi. Een heel terras hier zo. Waar we kunnen chillen, lekker kunnen flexen, lekker bedjes. Oh, pik. Dit is nice. Ja. Nou, als we dan hier naartoe lopen. Oh, we horen wel een hond blaffen. Dat is wat minder. We komen dus bij de kamer hier. Nou, we moeten dus met z'n drieën hier slapen. Alex moet nog even hierheen komen eigenlijk. Maar even kijken, wat hebben we hier nog meer? Huh? Dit is volgens mij... Oh, zo ga je de douche in. Hè, dus je doucht gewoon met je blote piemel? Nee, we kunnen met z'n tweeën douchen. Hey, let's go bro! Dit is eigenlijk echt veel koppels deze kamer volgens mij. Maar je kijkt hier doorheen. En dan kijk je dus hier naar buiten gewoon door het raam en naar de zee. En dan ga je hier en dit is het toilet met uiteraard echt Italiaans een bidet. Of een bidet, bidet dus. Ja, hè? Oh, en ik zag iets heel lekkers. Oh, Alex weet er nog niks van de kamer. Ik ga hier gelijk een lekker koekje nemen. Oh. Ja, ik heb honger. Oh, kijk de... Wat? Bro. Nee. Smakelijk. Gaan we geen problemen krijgen dat Alex hier ook bij komt? Moeten we wel even zien te fixen. Ja. Kut. Pas ook gewoon makkelijk. Ja, pas wel. Oké, deze kamer is natuurlijk helemaal super ziek. Top. We moeten niet vergeten dat we wat bezig zijn met een missie. Jade app mij nu 2 minuten geleden pushen, vraagteken. Ze wordt ongeduldig. Stijf om nu op te gaan zetten, man. Ja, ik ga... Maar ze... Die stinkt. Ja, ik heb het niet gedaan. We moeten eerst Alex ook even hierheen fixen, die komt straks als het goed is. Maar het kan wel, gewoon met de lift. Hun hotel zit dus op 6 minuten loopafstand van dit hotel. Alleen kijk, Ibiza, toen met mijn ouders kende ik best wel. Hier ken ik gewoon totaal de weg niet. Ik weet niet waar ze zijn. Ik kan de locatie niet checken, want dat kan gewoon niet, want dan zien ze die... Zoektocht. Ja, echt lastig. Ah, ik filmde net alles in het donker. Blijkbaar hebben we ook gewoon gelukkig licht buiten, kijk. Heel
Dit is het. Oh, ik loop heel even. Ja, waar gaat dat in? Is dat een poortje of zo? Nou, niks. Geen idee. Dan kom je hier dus uit en oh, dit gaat morgen. Ik kan niet wachten op morgen, jongens. Wauw, hier liggen allemaal boten. Ja, je ziet het allemaal heel slecht in het donker. Maar dit is mooi zo op de klif. Echt nice. Oké, daar is Alex. Komt-ie, bro. Lang wachten. Jongens, strijden! Ja, het ziet er wel lekker uit. Je hebt het mooiste nog niet gezien. Bro, kom. We zitten hier, letterlijk, aan het water. Met de domme jacuzzi. Ik kom jumpen, boys. Wauw. Dat is echt top. Holy crack. Ja, morgen gaat het helemaal live worden, Pik. Ja, dat denk ik als je... Want nu valt het al mee, nu is het donker. Nu zie je allemaal gekke jachten daar liggen trouwens, jongens, ook. Nou. Oké, nou jongens. Daar gaan we. Toch even een champie open. Hoppa. Ga je nee, niet poppen. Echt waar? Oh jee. Kom op. Let's. Hoppa. Ah, we hebben alleen maar 2 glazen. Nou, dan pakken we deze erbij. De fles wel. Ja, nu weer de fles. Oh, het is ook bijna 11:00 PM. De meiden zitten dus ergens bij een restaurantje volgens mij een cocktail te drinken. Tenminste, heb ik gezien net op Jade story. Ik heb ook contact met de moeder van Jade. Die vraagt ook al, hebben jullie ze al gevonden? Nou, nee dus. We zijn er pas net. Boys, op een mooie vakantie. Lekker, jaren. Ja, voor jou maar heel kort. Hoppa, alsjeblieft. Wat ik dus nog even wilde zeggen trouwens. Jade denkt dus, dat wil ik nog even duidelijk maken. Jade denkt dus dat wij pas zondag komen. Maar alleen dat Alex en ik komen. Ja. Noora die denkt dus dat wij morgen komen om Jade eerder te verrassen. Dus niemand verwacht. Ja, wij met z'n tweeën. Ja. Maar niet dat jij mee bent. Want jij kan Noora ook gewoon verrassen. Dus... Rick is een surprise. Dus het is een heel ziek complot. Ik hoop dat jullie nog een beetje begrijpen. Straks gaat het gebeuren. Nogmaals proost. Let's go. Ja. Yeah. Jongens, ik heb dus net op Jade gereageerd. Ik heb gezegd, waarom check je mijn locatie? Mijn telefoon is niet eens leeg, dus je lult gewoon. Zeg maar, want ze zei dat ze de melding kreeg. Alleen maar om nu het een beetje op te stoken. Om haar een beetje onzeker te maken. Een beetje boos te maken. Op te stoken dus gewoon. En dan gaan we er straks naartoe. Taxi is over 10 minuten. Ze zitten dus bij het restaurant. Of weet ik veel wat dit is. Cocktailbar. En dan gaan we erheen. Oh, de telefoon is op volgens mij. Dus ik krijg maar 1 vinkje. Nice. Of ze heeft op het uitgezet. Dan komen wij daar zo aan, zijn ze weg. Dan weten ze niet meer waar ze zijn. Ah, we moeten echt opschieten. Oké, boys. Let's go de taxi in. We gaan dus ergens richting die kant. Oh, ik moet even de deur dicht doen. Ik ben zenuwachtig, boys. Ja? Stop ik, ja. Ja, ik hoop dat het gaat lukken. Ja, ik hoop het ook. Maar ik denk niet dat ze nou nog vermoeden heeft. Dat denk ik als niet. Nee, dat kan niet. Omdat het te laat ook is. Ja, het is bijna 11:30. Als jij nu om 11:15 nog in Italië aankomt. Ja. Oké, jongens. Het is hier ergens. Hey boys, wat de fuck gaan we doen nu dan? Ik ken het hier helemaal niet, hè. Ik denk dat we gewoon naar binnen moeten lopen. En zodra we ze zien, moeten we er gewoon gelijk naartoe gaan lopen. Want... als ze twijfelen, dan gaan ze ons zien, zeg maar. Pik, ja, maar ik ken hier heel de weg. Nee, jongens, kijk even waar we staan. Midden in het donker hier. Ik denk dat we gewoon naar beneden moeten gaan. Dus zodra we zien, moeten we gewoon in één keer naartoe lopen. Sowieso niet samen gaan, toch? Ze zitten met zeezicht. Oké. We moeten sowieso niet samen gaan, toch? Ik denk dat jij voorop moet, man. Ja. Gewoon van filmen. Als je ziet, gewoon gelijk naartoe lopen. Oké, jongens. Ik ga even onduidelijk een beetje filmen. Want we hebben dus geen idee waar we heen moeten. Restaurant. Nul. Oké. Fuck, ouwe. Misschien zien ze ons al staan straks, hè? Ja, kom zo. Oh, we zijn zo slecht voorbereid nu. Die zien er ook veel te Hollands uit weer met z'n allen. Ja, lekker. Maar spreek voor jezelf. Ja, oké. Dat is waar. Ja, je ziet wel een beetje Belgisch uit. Oké, ze heeft net eens dit gepost. Dit gepost. Nou, zit aan het water dus. Ja, het is een uurtje geleden. Ik hoop dat ze dan met de rug naar ons toe zitten. Ja, dat zou echt top zijn. Ik ga het even uitleggen aan de wachters hier misschien. Dat is het liefst. De waiters. Ik kan niet de wachters. Ja, sorry. Ik ben echt zenuwachtig, boys. Ze gaan het sowieso zien. Ik zie zitten. Oh ja, ik zie zo. Loop toch maar naar Istrië dan. Loop toch maar heen. Ga. Ja? Zullen we gewoon gaan? Loop. Maar ze zitten daar links gelijk, toch? Ja. Loop toch maar heen. Ja, rechts toch? Kut, sorry. Ze zitten daar, toch? Holy shit, ouwe. Ze zitten maar links. Ze zitten daar. Als je naar buiten gelijk ja, zit er ja, toch? Ja. Ja. Ja, je moet voorop. Wacht even. Even op adem komen, hoor. Hé, hey, ik wist niet dat het zo eng zou zijn. Met mijn ouders ging het veel makkelijker, jongens. Ja. Okay. Is er iemand van de restaurant? Nee. Ja, maar dan... Is
Oké, kom. Nee, dat zijn ze niet. Dat zijn ze niet. Ik heb het verkeerd gezien. Ik denk dat ze recht zitten. Of ze zijn weg, jongens. Hi. Sorry? We are surprising his girlfriend. Yeah, we are looking for this spot. But are you thinking of that? Yeah, it's the terrace of the bar. Can we go? Can you help us? She doesn't know that we're here, so it's a surprise for her. Video niet meer gaat lukken, man. Sorry, man. Hey, Noertje. Nee. Hallo. Nee. Ja? Oh, jongens. Ja. Ja, man. En nu? Echt niet. We weten gewoon niet waar jullie zaten, hè? Nee. Had je? Kijk daar het terras op. We zijn mee. Nou, ik moet je zeggen, wij kwamen vanochtend dit hotel en wij hebben echt 6 keer mensen gevraagd, waar moesten we nou precies eten? Want we snappen het echt niet. Holy shit, we konden jullie niet vinden in het restaurant. Ja, ik zei nog, we moeten echt rekening vragen. En kijk achter me, ik zie een zaklamp. Ik denk, wie komt er met een zaklamp naar me toe? Sorry, ja, sorry. Ik heb wel een sportje, man. Oh, we staan midden in een restaurantje. Dus we zijn best heel de sfeer. Oh, ik had je nog helemaal lief een app gestuurd. Ik denk, waarom doe je nou zo boos? Ik zit echt nu met haar. Ik doe het echt. Ja, wie zit er aan jullie tafel? Ja, Nou, dat is gelukt, jongen. Huh? Hij is jullie aan het fixen. Ja, jullie waren aan het fixen, bedoel je? Nou, we zitten met z'n allen. Lekkere krekels, lekkere geleid. Zag je het echt niet aankomen? Nee, echt niet. Oh, dit was zo'n moeilijke zoektocht ook naar hier in het restaurant. Heb je dat allemaal via mijn locatie gedaan? Nee, gewoon via je moeder. Je moeder wist... Mijn moeder, waar ga je morgen uit eten? Ja, ik heb met jullie moeder zitten bellen. Ja, ik moet een lijstje maken. Ik heb met jullie moeder zitten bellen. Van ja, waar ga je heen? Wij zo, Il San Pedro. Hoe schrijf je dat? En wij zo... En net, echt heel gek. Zij belt me net nog. Ja, klopt. Ik belde ook net nog met je moeder. Zij belt me net. Zegt ze, waar zijn jullie? Ik zo, ja, in het restaurant. Bij een hotel. Ik zo, nee, bij het hotel waar we eten. Ja, ze moest gewoon even alles zeker maar weten. Waar kan je daar nu nog zitten? Ik zo, ja, daar zitten we nog. Ik heb er nog een man ontmoet daar. Ja, hè? Wie? Die ons plekken ging. Hij ging ons helemaal vertellen wat we volgende week allemaal moeten doen. Oh. En zij zo, oh, oké. Okay. Ik zeg, ja, maar ik ben nu weer terug bij Noora, dus ik moet ophangen. En zij zo, oké. Okay. Ook vet apart in dat combi aan zit gewoon een man aan tafel. Ik zo van, wat? Nee, ik twijfelde ook echt ziek erg, want je liep erop af en denk zo, maar wacht, er zit hier iemand bij. Ja, ik dacht, daarom, ik twijfelde ook inderdaad, daarom, ik deed mijn licht heel rustig aan inderdaad. Ik wist het ook niet. Nee, hij was naar mij toegekomen en Noora was naar de wc en toen zat ik daar ook van, hallo. Ja, we hebben net over het verhaal over dat de kat zijn staart in de fik vloog. Dat was niet waar. Nee, dat was een bullshit verhaal. Dat had ik verzonnen dat jullie nog... Wij zaten echt lekker te eten en ik zo, snif, zijn staart stond in de fik. Hij heeft ook dingen in zijn story gezet die helemaal niet waar zijn. Ja, dat mijn auto in de garage... Toen waren we onderweg. Ja. Oh. En toast op deze avond en dat we alle krekels erbij mogen houden. Ja, precies. Nee, wel elkaar aankijken. Hey, allemaal één keer. Oeps. Waar is je glas? Oh. Fijn dat mijn glas ook gewoon over de tafel heen valt. Ik ben zo boos op jou. Zo boos. Hey Edith, teamwork hè? Echt goeie dit. Hallo, jullie staan Ja, het is heel donker hier. Zo, nog even mijn zus en mijn moeder bellen. Hé, hey, het is gelukt hoor. Ja, gelukt. Nee, helemaal niks. We waren letterlijk aan het eten en opeens staat er een
een zaklamp met een camera in mijn gezicht. En Noora zei, we moeten de rekening vragen. Dus ik kijk die zaklamp in. Ik denk, welke ober komt er nou met een zaklamp naar je toe? Ja. Weet je hoe weinig je ziet hier op de terras? Ja. Weet je hoe donker het hier is? Ik keek letterlijk in de camera en ik keek echt van, welke debiel neemt er nou een zaklamp mee? En toen dacht ik ineens, wow. Letterlijk niks in mijn hoofd zei, dit zullen die jongens zijn. Nee, echt niet? Helemaal niks? Gewoon die zaklamp. Maar echt heel leuk. En jullie hebben nieuwe kindjes bij jullie, toch? Kijk trouwens even, we zijn weer even binnen. Echt mooi. Ook hoe het hier lekker allemaal zo chill ingericht is. Oeh, wat een oudje, Jade. Alles is zo glanzig. Zie je dit? Zo glanzig. Alles is zo glanzig. Zie je dit ding zo wat? Het is allemaal glanzig. Ik heb niet in Nederland kunnen laten. Grapje, Olex. Ik vind het zo leuk dat je mee bent. Of course. En weer een lift. Zoveelste lift. Ze hebben alleen maar lift hier. Alex, Alex, wat ga je doen? Niet. We gaan wat bestellen. Maar wat is de vraag? Ik denk deze. Oh, je kan heel kraslopen. Zullen we een kraslopen bestellen? Ja. Zo, ze rijden hier zo hard voorbij ook. Dit is toch prachtig, jongens. De Classic Fiat 500. Wauwie. Kijk hoe schattig die voorkant ook is. Deze auto is gewoon schattig. Wow. Terug bij het hotel, bro. Wat sexy. Ja, even door een jacuzzi te pakken. Het is tijd om te slapen, denk ik, man. Ik heb niet eens gefilmd dat we in de jacuzzi geweest zijn. Ik ben er ook trouwens niet in geweest, jongens. Ik heb een chrome shirt aan. Alex zat er ineens in. Ja, dat is lekker. Of kochs. Jongens en meiden, dit was in ieder geval de vlog weer voor vandaag. Ik heb een hele leuke avond gehad. Ik heb het super leuk gehad om de mensen te verrassen die hier zijn. De komende vlogs zien we natuurlijk nog steeds veel meer zien hier vanuit Italië. We zijn hier best wel wat dagen, dus het gaat super leuk worden. En ik ben ontzettend benieuwd naar wat deze locatie zeg maar in het licht ons heeft te brengen. Want ik heb geen idee. Dus jongens en meiden, bedankt voor het kijken. Tot morgen om 5:30 bij weer een nieuwe vlog. Ik hoop jullie daar allemaal weer te zien. Ik ga nog even lekker een beetje vakantie vieren hier. En zeg nu tot morgen en later.